Lieve, ik wonder jouw familie. We zitten in een hele rare tijd. Een lockdown die behoorlijk is. En dan druk ik me misschien nog wat te simpel uit. Zeker voor jou als je een bedrijf hebt, een onderneming die je moet sluiten. En je juist had bedacht van, nou, misschien ga ik het nu redden. Ik wil je graag even persoonlijk laten weten dat we met je meeleven. Maar ook welke situatie jij ook zit, waardoor jij extra getroffen bent door de nieuwe maatregelen, willen we je vanuit, ik wonder jou, zeggen dat we met je meeleven. En we willen je ook zeggen dat in welke situatie je nu ook zit, je bent niet alleen. Er is een God van hemel en aarde die alles overziet en die één ding heel steady blijft doen. En dat is van jou houden. En hij is zo blij dat je bestaat. En geloof me, Jesaja 43, daarin staat een prachtige tekst. Al ga je door het water, er staat niet hoe diep dat water is. Misschien zit het water jou, staat het je water jou tot de lippen. En misschien heb je het gevoel, ik ben al bijna verdronken. Dan staat er, ik zal je dragen met mijn heilrijke rechterhand. En ik wil dat graag voor jou benoemen. Weet dat, dat ook als je het vervolg leest in Jesaja 43, al ga je door het vuur, het zal je niet verteren, maar je haren verbranden, je hebt brandwonden, het doet je pijn, je voelt je ellendig, je weet niet hoe het moet. De Heer belooft, ik zal je dragen. En daarmee hoop ik je te mogen bemoedigen in deze voor jou misschien wel hele moeilijke tijd. En weet dat we met je meeleven. Ik ben zo blij dat jij bestaat. En mooier is nog dat je mag weten dat God blij is met jou.